De tactiek heeft goed gewerkt. Wat was de tactiek? Nou, was de tactiek. Ze hebben voornamelijk twee speelwijzen. Vandaag was het net zoals verleden week hoe ze tegen Hardenberg speelden. Een 4-3-3. En we hadden Nicky vandaag van der Velde op linksbuiten, maar die trok meer naar het midden. En normaal hebben we de buitenspelers iets breder spelen. Die trok ook wat meer naar binnen. Dus ze hebben heel veel lopende mensen, voornamelijk de backs. Dus we probeerden eigenlijk tussen de linies daar te voetballen en met overlapping van de backs. Dat zag je de eerste helft voornamelijk aan de rechterkant. Ja, want Katwijk had er eigenlijk 90 minuten lang geen antwoord op. Nee, maar ja, we konden onszelf nog wel pijn doen. Ik denk dat we met die 1-0 hartstikke goed speelden. Na die 1-0 gaven we iets te veel ruimte weg. Dat heb ik ook gezegd. Want ik denk de eerste aanval die ze echt hadden, scoort Mengering met een mooie kopbal. Ja, maar er werd in alle hoeken. Degene die voorgaf werd niet kort gedekt. En degene die inkopt in dit geval Mengering werd ook niet kort gedekt. En dan maken jullie de 3-1 en dan kan die zomaar in de laatste minuut nog vallen voor Katwijk. Ja, ik denk dat we genoeg kansen hebben gecreëerd. En met gewoon voetballende acties. En dan zie je dan toch dat je op de bank is het al wel billen knijpen, zoals ze dat zeggen. Maar ik denk dik en dik verdiend. En hoe groot is dan de opluchting dat die derde overwinning eindelijk binnen is? Ja, groot. Helemaal na de afgelopen 2 weken. Lex Swaan weggebracht. Daarentegen de eerste wedstrijd daarna hadden we een 5-1 verlies. Ja, en dan zit je toch wel in de hoeken waar de klappen vallen. En dit doet gewoon de groep heel goed.